Klasjeneren, een goed gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag butenredner Pierre Knoops. De gepensioneerde postbode uit Brachterbeek was al butenkampioen in 1963, 1964 en 1971. Met zijn perfecte timing en mimiek behoort de 77-jarige Knoops vandaag de dag nog altijd tot de bekwaamste butenredners en humoristen van onze provincie. Ik kan er nooit tegen als mensen zeggen dat ze de butenredder, dan kunnen we het zeveren. Dat bestaat niet. Nee, dat is geen zever. Humor is ernst, dat is gewoon zo. En ik heb dat ook in de politiek altijd gezien. Wie bedoelt dat humor is ernst? Omdat als er geen kern van waarheid of van menselijkheid in zit, dan raakt het carnaval. In de Rode Halte Kerkrade is zaterdagavond de Gouden Narrekap, de trofee van het kampioenschap butenreden, uitgereikt aan Pierre Knoops uit Maasbracht, die als verzekeringsagent de kritieke situatie in Limburg hekelde. Ik heb zelfs een gesprek gehad met gouverneur Van Rooij en de hogere autoriteit van het KSG, het Kolen- en Slamgemeenschap. En dan heb ik die heel mine opgekocht. En die onaardse gang en gewelven, et cetera, die gaan ik nog gebruiken als instuif voor de werkelozen van Limburg. Mijn vader, die was eigenlijk in de boerenmin schans eenvoudig en dan mocht ik wel eens met hem op elkaar naar het veld gaan. En dan zat ik achter op elkaar en dan liep mijn vader voor neven het paard. En dan was er een zingen of een spelen en dan zag wie er mimiek in studeren was en op allerlei manieren was er zo mee bezig. En toen hield ik zag gewoon voor de spiegel. Was er mik een spelen naar. Het leren en instuderen. En altijd ook wie later nog met de buiten begon. En laat ik zeggen in die 50, 60er jaren, begin 60er jaren. En toen zag ik altijd, zorg dat ze zich altijd goed kunnen verstaan. En als ze spreekt dan tegen die mensen. Niet over her of tegen of op zij. Probeer altijd als ze de mensen aanspreekt, ze aan te kijken. En duidelijk te zeggen hoe ze ervoor op. Ik moet zeggen dat gezelschap hier, dat ziet er fantastisch uit. Dat is net de bloembollenvel. Hier en daar een kaal plek. En een paar bieden orkest hebben ook het last van zo'n regen. De eerste ontdekking van mij was eigenlijk in IJsden. En toen was Willem Deus daar en die kreeg er nog een zing aangeboden en toen moest ik daar optreden. Het was in de laatste 60er jaren, zo'n beetje. En toen zat Willem Deus daar in de zaal en toen moest ik daar, en iedereen die lachte zich, maar hij stond er niks van. Maar dat hield toch in dat ik wel na afloop bij je moest komen en zei ik heb er niks van verstaan, maar hoe doet u dat? Zo die mensen bespelen, dat vond ik wel interessant. Nou zei dan had ik u eens graag in de vuist van Willem Deus. Ik heb hier de keizer van het carnaval, de grootste butenredner aller tijden, de Gouden Narrekap, Pierre Knoops. Als je die beelden bekijkt, dat is echt heel adrem. Kunnen het goed verstaan tot nu toe? Ja, Limburgers zijn ook mensen. Oh nee, ik dacht dat je misschien een spoedcursus Nederlands had gevolgd. Nee, toch niet. Kijk, dat is ook het enigste voordeel als je Limburger bent. Zo gauw als je een jaar of 7, 8 bent, dan kan je al 2 talen. Dat is Limburgs en Nederlands. En dat mist u nog altijd een beetje. Dat is eigenlijk jammer. Ja, ik was wel de zenuwachtig, toch wel. Maar dat heb ik nu trouwens nog. Als ik de bühne op moet gaan, ik kan er niet voor even wel gaan. Ik moet altijd even een moment alleen zijn of nemen ze me aan kallen of zo. En hij staat voor op Avrobode televisier deze week.
En dat is in dit geval erg belangrijk, want onze vriend Pierre Knoops is postbode. En dit is een zwaar blad, hè, dit. Ja, dat valt niet mee, hè? Maar die beelden bij Willem Duis, ik heb ze echt heel relaxed over. Ja, ik moet zeggen, hij heeft me gewoon van tevoren heel gerustgesteld, joh. Sinds het vorig jaar dat u in Limburg bent, misschien niet meer eens fatsoenlijk gegeten hebben. Ik denk... ik denk, neem nog maar eens een Limburgse Vlaam mee. Maar dat heeft dich in dat wereldje gebracht. Ja, absoluut. Natuurlijk, dat is ook zo waar. Maar goed... Maar dat hebben ze eigenlijk wel slim gedaan om er een beetje bij aan te rukken, toch? Ja, maar ze moest het geluk hebben dat ze die ook nog daarvoor vragen dan. Ik zou zeggen, ik heb met de directeur van Spand afgesproken, u kunt na afloop allemaal 1 consumptie genieten van mij. Dat wordt u dan spontaan als Limburger aangeboden. Ik heb het met de directeur afgesproken, want hij zegt nog tegen mij, dat is toch helemaal niet nodig, zegt hij. Dat hoeft toch niet? Ja, ik zeg dan laat maar. Moest er een vrouw hebben die daar goed tegen kan. Maar die had ze toch? Ja, die kan ook wel, maar die heeft niet altijd gelachen als ik thuis kwam. Ja, dan was het of te laat of we worden toch het gezellig lang blijven zitten. En ook dat zijn dingen, die zijn natuurlijk niet gehoord. Ja, het zat met 2 kinderen thuis, ik moest de hele nacht weg. Ik heb ook nog de helft van mijn posttijd ingeleverd daarvoor. Om door het hele land te kunnen gaan optreden. Dus dat is toch een heel aderlading geweest toen. Maar gelukkig kon zich dat dan vervangen, ook door het werk wat ik daardoor kreeg. Ik zeg en zuster, het zijn toch allemaal fantastische mensen. Want ook zo'n prins wie zo'n Albertjachter. Dat wordt ze nog zo gedaan. De Duits heel weinig. Maar dan heb je de complete zaal snapt was de bedoeld zijn. Ja, natuurlijk. De zaak Copeland die heel royaal uit. En toen heb ik dat nog gezegd, dat is dan zo'n mupje van, dat is enorm sportief, dat soort je zo niet altijd zeggen. Zeg, want ik ben het lessen met hem naar het paard aan geweest. En toen was het niet schoon nemen, was het maken goedjes met een zalenperuk. Hij heeft er nou 3 rondjes met gelopen. Dan was het paard kapot. Maar in ieder geval... En ook in politiek, ja, dan kunnen ze ook de zaken een beetje relativeren. Ja, want als ze de huurs wat ze zich tegen een verwieten zijn, dat ze er niet aan een woord gooien hebben en dat ze niet beloofd hebben en niet doen wat ze beloofd hebben. Ja, dat is politiek en daar kunnen ze best een beetje relativerend over spreken. Want waarom hebben we dat relativeren nodig dan? Omdat lachen, vooral in humor, moet ze ook kennen, ook in politiek. Ik heb mijn raad vergaan en vertel niet gewoon een mop. Dus sticht denkt dat we misschien heel veel problemen in de wereld toch van deel kunnen oplossen als we humor inzetten? Ja, ik denk dat humor een heel belangrijke voedingsbodem is voor goede verstandhouding. En ook begrip hebben of naar één luisteren, dat is heel belangrijk. En dat kon ze met humor wel wat makkelijker maken.